We gaan snel naar Rob van Katerhoven. Die is in Os bij Winterland, wat vanavond moet losbarsten. We zagen hem in het vorige uur al met een enorme... Ja, het was geen tuinslang, het was meer een brandweerslang. Hè? Ja, om ervoor te zorgen dat de ijsbaan ook te beschaatsen is. Rob, hoe is het gelukt? Ligt hij er glad bij? Ja, het is zelfs zo glad, Tessel. Als je er al naar kijkt, zonder schaatsen aan glij je uit. En dan, je hoeft er niet eens op te staan, zo glad. Nou ja, we moeten het zien. Ik heb mijn schoenen in ieder geval in de auto gelegd. Andere schoenen aangedaan, want alles was zeiknat. Dus er is in ieder geval genoeg water op die ijsbaan gekomen. En hoe dat dan uiteindelijk gaat worden, ja, dan moet het eerst aanvriezen. Dat zien we eigenlijk pas vanavond bij de opening. Maar er moet nog veel gebeuren. Inmiddels hebben ze de showauto, want er moet een winterlandauto neergezet. En het vuurtje brandt al, dus het langzaam maar zeker komt de sfeer erin. En overal komen ook kerstbomen worden neergezet. Mari is dat aan het doen. Mari, kom er even bij. Want we hebben hier nog één boom. Ja, dat is mooi zo'n lantaarnpaal. Maar dan mag ook lekker een kerstboom tegenaan. Laten we hem recht overeind zetten. Kom, ik zal helpen. Het zijn flinke bomen. Even kijken. Mari, die is, kom even aan deze kant staan, want je moet met de tuin bij de boom. Oh, dit is een onhandige operatie aan het worden. Ja, zo. Kletsen wij ondertussen even verder. Mari, hoeveel bomen heb je al gezet? Ja, ik heb er hier rondom de tent al een stuk of 10-12 al. Ja, ja. Dus ja, het is wel... Maken we even vast. En dan, dan gaan we eventjes een kwartslag draaien. Zo. Die zit vast, die staat. Draai eventjes zo. Ja. Hey, al een stuk of 12 bomen gezet. Ja. Kom je dan ook al een beetje in de kerststemming? Ja, ik vind het best leuk werk. Ik doe het graag. Ik ben op maandag begonnen, dus ik doe het graag, ja. Ja, er worden heel veel mensen werken hier, want het is niet zomaar iets. Voor een goed doel, hè. Ja, ja. Dus nee, ik vind het best mooi, ja. Ja, maar nou stonden wij net al te kletsen. En toen vroeg ik van, goh, ga je nou zelf thuis ook een boom zetten? Nee. Ja, dat weet ik nog niet. Ik geef eigenlijk helemaal niks om kerst, want als ik tegen mensen zeg, ik moet met kerst werken. Dan werk ik. Ja. Je geeft, helemaal niks om kerst, maar toch sta je hier met hart en ziel te werken. Ja, nou ben er eenmaal in bezig en ik vind het wel mooi werk, ja. Ja. Het is eigenlijk ook werk gewoon, hè. Ja, maar het is wel werk, maar... Ja, werk voor een goed doel en voor die mensen doen het ook, hè. Ja. Maar vanavond is de opening en net zei je ook al tegen mij, maar dan wil ik er eigenlijk toch wel bij zijn. Waarom? Ik heb dit nog nooit gezien, dus. Dan gaan al die lampjes aan. Ja, dat vind ik het mooiste altijd. Staan al de bomen door jou vastgezet, ja. Dan kom je zelf dus ook nog wel een beetje in kerststemming. Het is niet alleen mijn werk wat er gedaan wordt, er lopen meer mensen rond. En ik vind dat gewoon een waardering voor de mensen wat ze doen. Ja, maar dan komt er toch een beetje kerstsfeer in Mari's hart, merk ik. Ik zal eraan komen vanavond als ik hier ben natuurlijk, hè. Kijk, ja. Zo, ook al heb je niks met kerst en je bent toch nog de hele week hier aan het bouwen, langzaam maar zeker. Als je eenmaal in zit, dan valt dat wel mee, weet je. Ja, dan valt het wel mee. Maar dan wordt het wel heel gezellig. Het is nog lang niet klaar. We moeten af gaan ronden, Mari. Oh. We zijn nog lang niet klaar. Nee. Er wordt nog hard gewerkt. 5:30 vanavond gaat het hier open en dan is de komende weken een gezellig winterfeest hier in Os.